Aflevering 6 van Vastelovend, gasten, in Eg en het regent. Eg, het is echt regen dit. En toch steekt de heldhaftige hoogheid Ramon de Eerste Boete van de Eerster. Fijn dat vrij mag zien. Ja, we willen natuurlijk van harte welkom om hier voor de eerste keer te mogen zijn. Ja. Ik geloof dat dit ook het eerste jaar is. Ja, zeker. Ja, kijk. We vonden het ook een hele eer om hier even naartoe te mogen komen. We moeten ons jagen tussen alle... Ja, sleutelverdrag nog. Sleutelverdrag heel dadelijk. Een beetje de Jos Hessel show aan de goed. Hè? Ja, want Jos zal alles al op het wachten zijn, denk ik. Maar we pakken dit momentje gerne met. Even door de jeugdhoogheid. Prins Jules begint zo een beetje na te werken. Ja, ik begin een beetje na te werken. Denk ze dat ze kennen feest zijn binnen? Ja, zeker. Dan we er maar gauw naar binnen. Ja, zeker. Moet goed komen. We gaan naar binnen. Vastelovend, gasten! Sties, ik ben ze klaar! De boemelmet met ons in beutje. Vastelovend vieren op het kanaal vandaag. Vandaag in echt met dansen zooitje. Dansen, vieren, zing, vertellen, zwieren, spring op de B. Hey, B, van Eesde tot de Mokkerij. Zo in de moed. Hey! Haha, lekker warm en gezellig. Hey, en echt op de boot. We hebben allemaal aan boord. We houden zo goed de eerste zijn, hey. En gaan zo het hele, hey, CV Carbon. Alle artiesten, Frits Melders, hey. En Spikkers Spannis, hey. En de Bamba, en Jesse, en het bootpersoneel. En ganz veel hoogheden, gezelligheid. En echt, Bart, dat is ook een refreintje, joh. Ja. Dansen, vieren, zing, vertellen, zwier en spring op de B. Hey, B, van Eesde tot de Mokkerij. Hoe is de boot? Ja, we gaan maar meteen eens even kijken waarom dat voor hij in Eg zit. Want ja, is het hartstikke leuk. Hij rent het echt niet altijd. Kijk eens wat ze allemaal hand. Oh, prachtige toeren. En kijk, Prins Roel hier staat het hoes al verseerd. Dat is klasse, echt klasse. De cafés zijn beschilderd, helemaal te gek. Eerste vlaggen, ja, die moeten in het ganse dorp hangen. Dat is ook zo, hebben we vanmiddag gecontroleerd, dat klopt. Cafés met roer naast, het is echt een gekke hoes. En wapens, en vlaggen, en feest, en Vastelovend in Eg. Vier en zing, vertel en zwier en spring op de B. Van Eesde tot de Mokkerij. Hoe is de boot? Ja, we gaan dus even kijken weer allemaal aanwezig, want ik gewoon nog 2 hoogheden vergeten. Hè? Dus even gaan kijken, dat zijn de prins en de prinses van Op de Bieshoet Landgraaf. Wil er het nog een beetje volhogen? Ja. Is het niet druk? Nee. Ik denk toch, er is superveel verplichtingen en er moest overal heen, bejaardenhuizen, scholen, alles. Nou, bij Op de Bies van Landgraaf, daar hebben we gewoon hele leuke dingen gehad. Zoals receptie, een hele drukke, dat moeten we echt... Had je flink goede enveloppen met 100, 200 euro erin? Nee, dat moet helaas naar Op de Bies. Daar kunnen we niks aan doen. Ik krijg je niet zelf. Nee. Als je dat had geweten, prinses, had je dan ja gezegd of denk je van nou, zoek hem maar uit? Wel. Wel gewoon doen, hè? Gewoon doen. Oh, de hoogheden van Op de Bies, hey! En gans live op de boot met Bart achter de piano en accordeon en Jo achter de piano en Nick op zang, spik en span! We gaan eindigen in de zeemansliedje door. Dan beginnen we aan. Links, rechts, links, rechts, links. En dan gaan we aan. Zing maar met. Halen de sirene. Een schip gaat in zee. En wuivend op de kade huilt een meisje mee. Zeg maar met. Een jongen. Haar jongen gaat vader. Hij staat op de brug. En over 6 jaar keer ik weer bij jou terug. En dan gaan we op zijn plat, en dan gaan we ook zingen. Een vaas met wingwin. Dat is verrassend. Hoor ze het lied van de zee. Gang met mich met, gang met mich met, om de wereld, mijn kind. Kom, kus mich en gang met mich met. Wat de groene, gang met mich met, en gang met mich met, om de wereld, mijn kind. Kom, kus mich en gang met mich met. Deze. Meisje, ik ben een zeehond. Een zeehond is heel vaak van huis met z'n allen. Meisje, ik ben een zeehond.
Het water staat tot aan de kruis. Meisje, ik ben een zeehond. Kun je wel wachten zo lange tijd? Ik ga je voor heel lang verlaten. Veel geluk, het ga je goed, mijn lieve. En dan komen we nu. Let op, nu. Axel, ik wil er komen. En gang met mich mit der Ruhe. Gang met mich mit um de wereld, mijn kind. Kom kus mich en ganke met mich mit. Voor de laatste keer aan de vuur. Ganke met mich mit um de wereld, mijn kind. Kom kus mich en ganke met mich mit. Nico en Jopie van het Zeemanskoor. Papi en Kokkie in plaats Kom even deze kant op, jongens. Kom even deze kant op. Nico en Jo, kom maar even hier, alsjeblieft. Ja, even een zeemansgesprek op deze boot. Kom even deze kant op, jongens. Weet er net eigenlijk, mannen, want hier zitten echte muzikanten, hè, dus werd er net veel te weinig live gespeeld en gezongen met de Vasteloven. Echt live, zo wie dit? Ja, maar dit is superleuk. We staan Vasteloven zondag, staan we hier in Echt. Dan is optochtbal, daar speelt daar Knallerman. Live band en dan mogen we ook een paar liedjes met zingen. Dat is het chicste wat er is, dat is echte muzikanten. Oh, lekker. Nou, niet dat er echte muzikanten zijn, maar... Oh. Net zo bescheiden, Nick. Jo, we moesten dus die stem door die eerste dag in gaan trekken, fatsoenlijk. Als er nog een gouden tip, want ik huur in de cafés alleen maar heese lui, wie deze dat? Nee, in de café gaan staan. Kun je heen blijven? Wel drinken en heen blijven of ergens anders doen, moet niet zoveel herrie is. Moest niet dus goed schrijven. Dus, ja. Dank voor deze tip, jongens. Je gaat niet loesteren, denk ik. We gaan kwisselen, dankjewel. En de vuur suiven aan de hoogheden van de Esther Ramon en de hoogheid van Carbon. Gewoon voor nu, die ja zeker. En ik ga nog vragen weer. Oh, dat duurt wel even. Ja, waar zit hij, jong? Jazeker. En dan En ga hoe je gaat het vragen Carbon? stellen of wat gaat er gebeuren nu? Ja, ik ga ook vragen stellen. Want we gaan dus quizzelen aan de hand van vragen maken we kennis met echt en opstreken. En de vuur van de hoogheden nu, ik verhand de bel nu. Ik is hier in de buurt, dan komt ze. Even de bel testen. Ja, we gaan die vragen stellen. Goede antwoord duwen en dan roepen. De verlezer lukt in veer en zet sorry op de camera. Zullen we het zo doen? Ja, die ga ik dadelijk oppakken. Maak je nog iets over? Ja, dat kan wel goed. Ons kunnen winnen, Vraag 1. En we beginnen voor de gasten te helen met een vraagje voor helen. Zondag is er optocht hoor. Hoeveel groepen lopen er met? Ah, sorry, nog een keer. 221. Ik ga het 411 storen, dus 1-0. Maar dat was even op de meer keuzeantwoorden wachten. 1-0 voor de eerste. Ja, zeker. Hij verzet hij nu al 6 dagen. Vraagt wie is dit op de BBBBZ-boot, de brandweerboetegoede boetezittingboot. En ik weet niet of er had opgelet wie er aankomt. Maar wat is de officiële naam van die boot? Is het antwoord A, de Schuut van Ruud? Is het antwoord B, de boot van Bart? Is het antwoord C, de Scheldevallei? De shoot voor u. Is eigenlijk niet goed, maar toch wel. 2-0 voor de Esther. Hey! Jongen. Maar ik had niet anders gewild in eigen boot, hè? Ja, goed. zeker. Dat betekent dat dit de beslissende vraag is, de bonusvraag. Ja, dus het is 2-0 achter, hè? Hoe moet het gebeuren, hè? Voor de eer gaat dit. Oké, let goed op, de kumpen. Vraag 3. Verleggen hij eigenlijk op het kanaal? Welk kanaal? A, het Wilhelmina-kanaal. B, het Henk Hover-kanaal. C, het Juliana-kanaal. Gok het. A. Ah, Sval, 3-0 voor de Esther! Sorry zeggen, sorry. Sorry. Nog. Bart, Ja. wil ze nog even gaan doen voor ons, jong? Ja, wat moet ik doen dan? Hè? Gang op zoek naar het neefje van Paul Joy Ja, Jessen. dan hoef ik niet op zoek, daar staat hij. Oh, oké. Het is Tristan, de kijk toevallig. Kom eens even, Tom. Kom even. Geweldig, hé. En Tristan, wie is het nu met die nong op de bühne? Dus, wat is het, een nong? Of is die de papa? Wat is het eigenlijk van dich? Nee, is een nong voor mij. Is de broer van pap. De broer, is het de leukste nongo? Ja, ik heb er 2, dus het is 50-50, ja. Ik moet eens doen kiezen voor de televisie. Je staat dan neven dich. Nee, ze zijn allebei even leuk. Ach, wat een strenge antwoord. Kans- Ja. Dat moet toch kans- erg gezelliger zijn. Hey, in de auto, hoe kan je dat de ganse duur? Ja, hoe hebben we het dan over?
Dat mag allemaal niet goed. Ga maar zingen, ga maar zingen. Wat je dan, kerel. Nog eventjes wachten, dan komen ze aan. De zaten harmonie van weet ik wie. Zo vals is de nachten en val is de vaart. Blijf ik hem maar langzaam klopt een bier. En dadelijk staan ze ergens voor een deur. Daar ruikt er ene kerel die gaat er voor. Nu gaat het hier op ben gekomen. Nu gaat het hier op ben geschuiven. De ganse kroon geht op de kuppenstok, waar ook de kuppladers maar schuiven. En met het ijzer op erop, en harmonie met boontje duwen. De ganse kroon zingt alle zoete kop, waar ook de kuppladers maar schuiven. Kijk het maar een beetje, neem eens maar. Ventielen en pompen, die werden al heet. En iedereen werd zo van drinken blij. Het vleesel met lopen, zo alles maar geen. We zitten al in die bende overeind. En dadelijk blazen veel zonder bezee. Nog eens van eerste tot de motorheen. Nu laat ons hier op hem gaan. Nu laat ons hier op hem schuiven. De ganse kroon geht op de kuppenstok, waar ook de kuppladers maar schuiven. En met een ijzer op erop, en harmonie met boontje duwen. De ganse kroon zingt alle zoete kop, waar ook de kuppladers maar schuiven. Aan huis val ik ook zo'n nummertjes. Dan maakt genoeg eventjes wie ons dat biedt. Laat ons hier op hem gaan. Laat ons hier op hem schuiven. De ganse kroon geht op de kuppenstok, waar ook de kuppladers maar schuiven. En met een ijzer wat erop, en harmonie met boontje duwen. De ganse kroon zingt alle zoete kop, waar ook de kuppladers maar schuiven. Nu laat ons maar schuiven. Ja, Jesse en Jesse op de boot in Eg en de brandweer Boetegewil. Een boetenzittingboot viert eigenlijk richting de start van de Vasteloven in Venlo, richting die boetenzitting. Inmiddels a big tradition. En op die big tradition is Big Benny. Misschien heb je er nog nooit van gehoord, maar in Midden-Limburg noemen we geen beer meer, maar noemen we het lurrie. En we staan met kameraad bijeen en we zeggen, hey kameraad, doedelschepte. Geweldig, dan gaan we weer starten bij ons, met klappen, met springen en bal, met springen. Hey! En dan gaan we op de wegen. Hey kameraad, doedelschepte groeten. Ja, de eerste keer de geest echt niet vergeten. Ik bedoel, dat was, van de beginnende artiest was dat het podium hoe ze moest staan. En ik weet dat ik toen een nummer bracht, hij kan maar door gaan te kloeken. En toen werd ik uitgenodigd om het liedje dat te komen zingen, dus dat heb ik wel een paar nachten neer van geslopen, joh. Die handjes, die handjes. Hij kan de rood, door de stekke bloeden. De kerels en de riepen en dan die naast. Hij kan de rood, door de stekke bloeden. En ik zie de bommen van de naast. Hij kan de rood, door de stekke bloeden. De kerels en de riepen
Je zat in de kring van Ramon en dan mocht je een keer naar Heur toe en een keer naar Herkenbos. Maar dan mocht ze naar Venlo en met televisie erbij. Dat was voor mij natuurlijk een enorme ervaring. En trots als ze waren, dat ze daar mocht staan. Als je hier mocht staan, en ja goed, dan zeg ik altijd, dan ben je een fat man. De sultan het dos, de sultan het dos, de sultan het dos. De caravan dit trekt verder, de sultan het dos. De sultan het dos, ja. Als ik het goed herinner, heeft mijn dochter dan nog op met gedans. Dat was een jaar of 7, 8, ik denk dat het ergens in 2000 is geweest, denk ik. Ja, dan zal het een jaar of 10, 12 zijn geweest, denk ik. Dat is van 1988, ja. Heb je ook lef gehad? Ja, dat zit er voor in, ja. En nog. Ja. Dus altijd van de gekke slag te vangen, ja. De caravan dit trekt verder, de sultan het dos. Ik moet zeggen, de kracht van de televisie, dat is onvoorstelbaar. Ik kan me nog eens herinneren dat we weer een scène hebben gemaakt met, samen met alleen de TMRE. Ik was opgetreden in de Zoepkoel op het podium. En volgens mij toen nog een zoekhaben. En toen zei ik tegen hem, nee, ik ga het zoekhaben doen. Ik heb weer 3 nummers gedaan, ik vind het prima. Ik moet nog op een angelplein hier in Venlo optreden. Ik heb net gehoord, er zullen nog kleine 8000 man op de Angelplein. Man, ik heb een draaiboek, heb ik 3 weken gewerkt. Ja, jongens, bekijk het maar. Ik ga even naar het Angelplein. En de cameraman die liep achter me aan en dat was allemaal in de cirkel zat. En toen kom ik op het andere podium en toen sting, als ik het goed heb, Frans Pollux te presenteren. En dan zei hij, jaag ze er maar vanaf. Ik zeg, wie? Ja, jaag tegen maar even van het podium af. Ik denk, oh nee. Maar goed, ik denk, ja goed. Dus ik het podium, ja, ik stop er maar met. Ik zeg tegen 7 van u. Ik zeg, ik ben aan de beurt, ik moet verder. Vind je dat leuk? Ik vind het wel leuk, maar ik wil hier optreden, ik wil maar naar de zoekkoel. Maar ik doe dit van de buurna. Ik doe ze nog van de buurna. Dus tegen die keken me echt aan, maar die zaten ook in een complot. Die gingen van het podium af. En ik zoek echt die mensen voor het podium naar me kijken van wat dus toen hoor. Dat was een heel akelig gevoel, want ja, ik zou dat natuurlijk nooit doen. Goed, ik heb mijn optreden gedaan en ik kwam in de auto en ik had mijn mobiele telefoon in de wagen laten liggen. Ja, dat heb ik geweten. Die reactie, dat kan ze weer niet. Ik denk dat ik er honderden reacties op gehad. Mensen die zeiden van, wat best u van een arrogante zak om de artiesten van het podium af te gooien. Er waren ook mensen die bezig, gelukkig zo bij TMRE en veel, want we waren hier lang weg. Met alle respect voor TMRE, ik bedoel, het was op en neer. En een dansje is pas wat een kracht de televisie heeft. Ze vragen zich af waar Big Benny is op het spandoek. Waar is Big Benny? Dat was een leuke anekdote. Ja. Ik steeg op de zoekkoel, ik werd uitgenodigd door Leen Meester, de eerste keer zoekkoel. Een waanzinnige ervaring. En toen werd ik niet uitgenodigd. En toen ben ik bij de vereniging gaan optreden. En dan heb ik tegen die vereniging gezegd, ik zeg, ik doe het met de prijs als je het van mij doet. En wat is dat dan? Ik zeg, dan neem ik dan een spandoek met naar de zoekkoel en schreef erop, hoe is Big Benny? En dat was geweldig. Het was eigenlijk was het, joh, ik zou zelf niet waar. Dat ik het meeste genoten heb. Want ja, de kunst, als er een stuk of 4 verenigingen stond met een spandoek van hoe is Big Benny? En de camera gaat erover, ja, dat duidt ik wel gaat. Dat had ik toch wel heel goed commercieel in het vet gegaan, joh. Ja. Link Michel, nummer 7. Ja, toen moest toch, hè? Ja. Als van oud is er gewoon maar bij. En soms is Big Benny in de zoekkoel in Venlo. En gisteren zat hij de bodem op de kop, dus hij is vol bezig en het is gewoon om mee te maken. Precies, hij in de kop. Die is hem 2 keer, die is hem 3 keer. Naar Jan Hoesmans zit neer voor mij. En dat is een baan voor het leven, hè? Want sinds wanneer ben je het, Jan? Ik ben het opvolger van, wordt dat dan een overledene? Of gaan ze die ontslagen, de kop afgehouden aan het hoofd gegongeld? Nee, de Vurgenaar is op een gegeven moment. En ik hou je over de Vurgen gezegd van, als hij jong ooit een keer uitscheidt, dan neem ik dat over van een gekke slag. En als hij dat jaar daarna scheidt uit, hang ik eraan vast. En hoe zit ze ermee? En nog steeds, met veel plezier. Want dat is al zo lang en eigenlijk is het niet de topfunctie. Of is het dat voor dich waar? Voor mij is dit wel eigenlijk de topfunctie. De schuist overal met de naast vooraan. En toch stuit op achtergrond. Door niet te spreken te veel, dat moet ik nu dan wel, maar dat komt goed uit. Nou ja, vroeger aan het hof moesten die nou toch een beetje de boel wakker houden en dat was eigenlijk de enige die ik mocht zagen. Als ze wat dat betreft ook nog een rol op bepaalde punten in het vastelovenseizoen, dat ze even maakt of moest zelf.
Ik doe het meest op de achtergrond en ook van een beetje spitsvondige opmerkingen en zo. Het terug humor ertussendoor, maar wel op een nette manier met respect. Ja. En anders houdt ze nog niet zo lang vol natuurlijk. Uiteraard niet. Ja. Als zij allemaal het foto's neer voor dich liggen, hè? Welke moeten we laten zien? Dan kies er maar in een auto hier. Ja, zou ik gewoon in de pakken, want dit is wel de meest sexy die ik zie, hè? Word er maar even vuurdig. Wat zien voor je? Dat is Wim Reiners, dat is mijn voorganger. En dat horen echt voor de postbode. En heeft het een jaar of 3, 4 heeft het toch volgooien. Ja. En toen ben ik erin getrapt. Ja. Letterlijk en figuurlijk. En een tietje. En daar had hij ook een prachtige scepter in hangen. Volgens mij noemen ze dat op moordgemak, hè, of niet? Ja, mogen ze toch geen scepter noemen. Want, sorry. Want dan zoek ik kwijtwerk als een van beer. Maar weer heb ik wel een gouden regel bij de narren. Als ze de narren, dat is een knots. En de narren houdt hem een spiegel voor. Dus als ik de stek opendraai, hou ik mezelf de spiegel voor. Anders gewoon te narren even de show lopen natuurlijk, als ze dat niet doen. Dan gaan ze even de show lopen. En als mij deze even zo afnoemt of zo, dan moet een rondje geven aan een vereniging. Precies andersom. De narren uit alles omdraaien. Mag ik voor dich nog even, laat hem zo vast. En dan on profiel dat voor dich ook zien. Dat ze kijken of die naast een beetje hetzelfde is. Zo? Ja? Zie je maar eens mee? Ja, dat klopt perfect. Jan Hoesmans, nar, dankjewel. Graag gedaan. Zullen we de sleuteloverdrag? Of... Ik ga de sleuteloverdrag. We gaan 4 schoenkelen, honger, Bart. Ja, we gaan zoekelen, hè? Gasten over schekken, snap de gongere arm en zing en schoenkel met ons met op de enige echte oude vertrouwde heerlijke schoenkelwals van de Wilkenipa. Carnaval vieren, kanst de dich lieren van Kings af aan. Lukt ze nog warm bij de mam op een arm, dan leert ze het schoenkelen al. En de mam die deed dit, en doe die smet, de zing zijn schoenkelsmet. Daar gaat het. Kom, schoenkel, is richtig met ons met. Het is nog egal, wanneer ik zit. Want oud of jong, krank of gezond, alles dit met. Kom schoenkelens richtig met ons met. Is het te goed, vuur op de schoot. Is het te groot, vuur op de schoot. Zetten ze het ding op een schokkelpeert. Doe snapstig vast en has werd in spas. In het schokkelen wist ik het weert. En het peert had dit en doe die smet. De zing zijn schoenkelsmet. Kom op! Alles dit met. Kom schonkelens richtig met ons. Ja. Wenn carnaval is, überall alles. Wenn carnaval is, überall bal is. En weer gelach en geschonkeld werd. Dan is de met, en dat geen vergeet. Dat wordt het als kind had geleerd. Gans Limburg dit. En doe die smet. De zings en schonkelsmet. Daar gaat er! Kom, schonkels. Richtig riddersmet. Het is nog egal, wanneer ik zit. Want oud of jong, krank of gezond, alles niet met. Kom schonkelens richtig met ons met. Kom, schonkelens richtig met ons met. Het is toch egal,
Egal, wanneer ik zit. Onder de viool, kruik of gezond, als die met. Kom schonkelens richting met ons met. Rabbadabbadabbadab. Frits Bel! Ja, zeker. De Schonkelwals, origineel natuurlijk van de Wiel Knieper. Ik mag het eigenlijk nog niet verklappen, maar ik don het toch. Is pas in de laatste stond van de top 1111 te huren. Samstigmorgen is dat vlak voor de boetezitting. 1111 leedjes en die leest die volop lup op L1 Radio. Op dit moment kent ze zelfs geloesteren in zijn zenas. En die leedjes hand duk een verhaal. En voor een van die verhalen mochten vier nog meisje. Is dat nu leuk? Is dat nu vastelovend? Moet dat nu echt? We willen dat de vastelovend, zo wie dat bedoeld is, dat dat ook constant uitgedragen blijft worden. Je met de optocht met je voor de prinsenwagen. Confetti houden weer je kont, zo veel het kosten draaien. Ja, eigenlijk was er een wel te doen. En toen hebben we toch een rotzooi gemaakt, dat is niet te geloven. Ja. Die ganse bühne die lag vol met confetti. En nou osmos. En met veren ook nog, dat veren ding is traditie. En nou osmos Beppie op. En ja, dat was zo'n rotzooi, dat was niet normaal. En toen zei Beppie, de legendarische uitspraak, is dat nu leuk, is dat nu vastelovend? Ja, is dat nu leuk, is dat nu vastelovend? En toen hadden we over hem. Is dat nu leuk? Wat houdt zich dan gedaan? We kieken leven. Dan komen we hier aan deze tafel en nou hebben we dat op papier staan. Drinken voor zo'n paar flesjes wien. En dan wordt dat totaal niks. En dan komen we de week erna terug. Drinken voor weer een paar flesjes wien. En meestal is dat ook weer niks. Maar we hebben altijd weer aan papier staan. Ja. En dan maakt Luc de afspraak met Milestone. Dan staat de deadline vast. Ja. En dan komt de druk op de ketel. Dat zeggen de Ludexer tegen de knop. Als we ergens naartoe gaan, dan zit altijd één groep die zegt van, is dat nu vastelovend? En een andere groep zegt, dat is vastelovend. Dat is vastelovend. Veervingen gewoon, of met een tekst, spiegelen. Zo is het ooit begonnen, de vastelovend. Dat de wereldlijke macht en de burgerij elkaars plekken verwisselden en elkaar spiegelden. Zo is het begonnen en dat moeten we ook zo houden. We moeten inmiddels leedjes mensen spiegelen, we moeten enthousiasme brengen. Maar wel vastelovend meer bedoeld is. Doe toch niet of alles zo'n ramp is, hè? De wedstrijd alles in een champ is. De wedstrijd alles in een champ is. Nu die zich een beetje druk maken over de passioneppertjes. Ja, jongens toch. Ja, de klomp. Jazeker. Ik geloof dat de eerste gewoon vertrekken, want die moeten gauw naar het gemeentehuis. Een van ex-zuster, waar burgemeester Jos Hessels met de sleuteloverdracht is begonnen. En die kan eigenlijk zomaar foute grappen over ze maken. Dan moeten ze natuurlijk wel met. Je mag u bedanken, ik kom begin vast te zwaaien. Want de auto, de navigator van Dirk, dankjewel voor het komen. Jeugdhoogheid Jules, Ramon, fijn, dankjewel voor helemaal te zien. Geniet ervan, hè. Geniet ervan. Geniet ervan. En die gaat gewoon zwaaien. Dag Esther. Fijne avond. We worden allemaal in de auto met z'n allen. Zit er nog iets? Net toch. Ja, ze gaan nu instappen. Dat is een beetje duur allemaal. Heeft je hand in hoes La Bamba en die gaan gas geven. Ja! Oké, we zitten met die handjes hier. Handjes, handjes. En zakken, handjes. Eén keer. Gas op de zuiger!
beste paard van stal. 3 dagen op de vierde teugels vieren. Kom weer aan door het geduug. Met de leeuw en onze nachtegaal. Wordt je beste goed, dat snap je wel. Want samen gaan vieren zo begaaien. Zie niet te haaien, geef maar gas. Iedereen die hier moet limbukken, is met vaste lovend goed gestemd. Door de kleuren leven weer op. Geen het gaas erop kunt nemen stop. Komt weer op de pedalen stond, dan is het met de rust gedaan. En dus hebben sneller zo weer blijven 3 dagen. Iedereen die hier moet limbukken, is met vaste lovend goed gestemd. Gaas op de vliegen! Hey, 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 hey! Hey, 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 hey! Nu kom op, wie verkens willen gaan. Verstand op 0 de turbo aan. Van vuurs in het wit is als woonzig. Is de kook zo goed wie ook. Naar vereinen der van Hering Hilch. Wie het leste weer weer tegen schild. Kom laat nu de glazen nog eens klinken. Ik niet bedenken, geef maar gas. Iedereen die hier moet limbukken, is met vaste lovend goed gestemd. Door de kleuren leven weer op. Geef het gas erop, kunt nemen stop. Kom weer op de pedalen stop, dan is het met de rust gedaan. En dus hebben we sneller slot weer blijven 3 dagen. Iedereen die hier moet limbukken, is met vaste lovend goed gestemd. Iedereen! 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 Iedereen die hier moet limbukken, is met vaste lovend goed gestemd. Door de kleuren leven weer op. Kijk het gaas erop, kunt nemen stop. Kom weer op de pedalen stond, dan is het met de rust gedaan. De luiders hebben we sneller zo weer blijven 3 dagen. Iedereen die hier moet limbukken, is met vaste lovend goed gestemd. Ja, mama, kom eens even, kom eens even. Ik wil het, jongens, kom eens even hier. Oh, Harold, kom eens even. Maar ik vroeg... Ja, maar ik ga een interview. Ja, nee, niet over een liedje, nee. Of niet over het LVK en dat je niet de bier wordt. Dat vraag ik allemaal niet. Maar ik wou me al jaren afvragen. Wij is eigenlijk uw stylist. Waarom heb je toch immer een spijkerboek aan? Het klinkt negatief. Nee, ga niet. Ik vind het grappig dat je het af. Ja, we hebben er geen. Zoveel hebben we weer een spijkerboek aan, dat hangt er niet. Oh, dat is wel hartstikke leuk eigenlijk. Ja, ja, voor het gaat erin, hè. Het gaat er door jaren heen. Ja, ze werken niet goed hoor, maar... Maar waarom niet een leuke rode? Bijvoorbeeld Jesse, zo'n gele, weet je niet? Ja, rood, geel, groen. Slechte vragen, hè, slechte vragen. Ja, dat zal ook maar een keuze zijn. Laat maar goed zijn. Ja, die doen ze in die kader. Gele, groene, dat hebben ze allemaal verschillende kleurenboxen. Heb je wel dezelfde kleur ook een box aan? Vandaag hebben we niet gecontroleerd, maar normaal lopen we altijd... Ruud en een oude tasje, of een oude, wat is het eigenlijk? Een oude, Ruud, wat heb ze aan de tafel zitten? Nou, een oud Tash had ze het ook wel bij zich, maar het is een mysterieuze dag. Dit noemen we voor bij mij in de buurt Vet Donnestig, maar daar mag ze een andere naam voor verzinnen. Het is in ieder geval Oud Wieverdag. En dit is wel het richtige masker. Ik kijk dich zo verstoord, zullen we even een stemtest doen? Zal ik eens gaan? Ik geloof niet dat het zo goed gaat. Zal ik maar afzetten dan? Doe hem maar even aan. Even roffeltje, want het masker gaat af. Roffelen. Via keurig goed zittert. Ja, echt oud wief, dat mag ze normaal niet zeggen, maar linguur. Ja, dat mag, ja. Ja, terecht. En maar geeft ze dan al in ze 12 is of 13 of 14 jaar oud, is ze dan ook al oud wief op deze dag of vergeet ze niet? Moest ze leeft niet? Nee, dat kan ze niet maken. Hè? Ja, dat is wat ze maken het zo. Vroeger waren het natuurlijk wel met het masker, dan is het natuurlijk het makkelijker. Ja. Maar nu kan ze natuurlijk toch alles een beetje bijschminken. Maar het is toch wel een duidelijk groot verschil tussen vroeger en wie het nu is. Ik wil niet zeggen dat het nu niet goed is, maar alles verandert.
En ook de oude wiever vervangen. Dan is al dukker goed van oude wiever die al tientallen jaren gewoon, die zal eigenlijk, ja, ik ga een per jaar minder werken, want ik weet gewoon ouder. Ben ik ook zo of niet? Nee. Strikvraag. Ja, eigenlijk wel, ja. Ja, zit natuurlijk wel. Het is makkelijker schminken. Of de vrouwen een beetje bieten kleur en de beste kleur. Waar ik vandaan kom, ja. Ta-ta, goed zo. Waar ik vandaan kom, daar zachten ze dat oude wieverbal, dat kunt eigenlijk uit de grunstraat. In Keulen zagen ze dat het van hun is, in Orken is het van hun. Doe ze waarschijnlijk dat het uit. En hoe zit het? Ja, is dat iets oude wieverbal? Ja, tuurlijk. Ja, maar dat kun je eigenlijk ook... Er zijn dus laamijkers. Er zijn laamijkers. Laamijkers die doen slachten. En dat is niet slachten met het vlees, maar dat is in die zin van... nou, de geest iedereen gaat vertellen wat ze weet van... En houdt het wel altijd immer even netjes. De mam zei vroeger altijd, zo ze dus aangeleerd... van wat ze met masker zei. Dat kent ze ook, moest ze ook zongenmasker kennen zeggen. Dan hield ze het altijd netjes. Het moet ook maar leuk blijven. Dat is wel heel fijn allemaal. Zeg, doen ze zit er ook advocaten eten, die oude wieven? Advocaten eten. Advocaatjes? Nee, die eten van niet. En bingo dan, doen ze dat? Oh nee. Wat, dat doen we hier wel. Pak eens even de luidjes erbij. Geef eens even de roffel. Hartstikke leuk wordt het weer. Bingo. Er komen weer veel geweldige prijzen. Heb je zo geluidjes? Ja goed. Wat heb ze voor... Wij willen heel gaan winnen. Dus doe nog een beetje beïnvloeden. Even de roffel met de veut, zeg maar. Een beetje stevig. Ja, dan kun je rapapapapa. Voor de sjaal en het duurt Nonnevot. Dat is gewoon het nummer 223. Weet dat? Oh, echt waar. La Bamba. Toch nog prijs dit jaar. Echt waar. Nee, dat is verkeerd. Dat is valse kind. Je moet een liedje zingen. Nee, 223. Geen chatje. Kijk weg. Hier, hartstikke leuk. Proficiat in de sjaal. Kijk wie leuk. Oh. Zo, op. Best het oblief met? Ja, zeker. Ja, zeker. Waar kom je vandaan? Amsterdam. Helemaal naar de boot. Echt. Teruggeven. Dat ruurt toch ook nog wel weer dan. Ja, dat is hartstikke leuk. 223 eerlijke en echte leeftijd voor een echt oud wief, zo te zeggen. Hè. Hey, dit is de enige dag dat ze aan een vrouw mag vragen wat ze in de tasje had, geloof ik. Hè? Dat klopt, ja. Met ze me eens even, wat is oude wiever equipment? Wat is er bij? Wat hebben ze eigenlijk bieden? Hebben ze eigenlijk niet zoveel bieden. De reservemasker zal er eens gaat gebeuren onderweg natuurlijk. Ja. Dat snap ze. En bril hebben ze toch ook wel weer nodig. En dan gaan ze een paar zakdeuk. Ja, is het dan omdat dat masker afgeeft, dan weer te gegrien of wat is dat dan? Ja, misschien. Als ze helemaal moest lachen. Ja, kan ook natuurlijk zijn. Nou, dus bijzondere dingen hebben we eigenlijk niet bieden. Maar meestal als ze dan met een oude wieverbal geest en de geest en die witsers kunnen ze een hele hoop bekende, of veel bekende tegen. En daar hebben ze dus, of de witsen waar het van, dan kent ze zo gaat toch wat brengen. Ik weet dat van vroeger, dat ik gegaan ben, dat bij ons in de straat, daar houden we met in de bienaam, dat waren de moes en musken. Hè. En nou, dan hebben ze eigenlijk wel van alles in de tas. En toevallig kom ik hem tegen. En dan is een musken wat ze op kost draaien. Nou, en dan dreed ze dat om en ging dat naar hem toe. En dat vond je dus geweldig. Maar dan wil er natuurlijk ja, weten wie ze best. Nou, speel ik niet met vorig jaar. Daarna staat er op dezelfde plaats. Maar je hebt er zelf al keesblokjes gebiedig. Kijk, ja, dat zijn dus niet vaak de leuke dingen. Maar het weet leuk mensen, Joren Max, begreep ik. Mag ik een applaus voor de Queen Mom van het Zittische oude wieverbal? Was dat ik al in natuurlijk? Ja. Het zit alweer vastlopend gevierd. Dat zie je zelfs op Donnerschigal. Dat doen ze in Venlo ook. De ganse stad maakt zich veerdig. Vastelovend, dat is Venlo's roem. Vastelovend, 3 dagen aan een stuk. En we houden op die kinderen dat het vastelovend is. Schingelen, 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 boem. Vertel eens, wie zit hier eigenlijk? Ik ben Rian. En dit is een afvaardiging van Joekes Hofkapel. En wat is Joekes Hofkapel? Joekes Hofkapel is ja, eigenlijk de muzikale ondersteuning van alle Joekes evenementen. Wat maakt ook zo speciaal? Wat maakt ook zo bijzonder als we ook bijvoorbeeld vergelijken met andere vastelovensbandjes, Joekskapellen? Nou, ik denk dat we een mix maken van alle vastelovensnummers.
Zodat die ook nog altijd gebracht werden en zodat mensen die nog altijd kunnen huren. Ja, gemengd met de nieuwe Vastenhoversnummers in een nieuwe jeske. We hebben een enorm breed repertoire. We hebben een blazerssectie van 6 man, dat kunnen ook niet veel bands zeggen. En ik denk dat ons wel onderscheidt van andere bands. Ja. En dan ben je denk ik ook liedjes over, dat we door altijd ook gewoon de eerste nummers doorbrengen, zeg maar. Dus daar staan we ook midden in. En nu het Hofbouw aankomend? Ja, aankomende zondag inderdaad Hofbouw, ja. Ja, top. Dat is altijd een super druk weekend, maar wel echt super tof. Ik denk dat de meisjes dat wel eens een van de allertofste, chicste, vetste optredens beamen. Ja. Boete dat er wel eens een trompetist uit de box is gescheurd, maar daar gaan we het niet over hebben. Kan ik me nog herinneren dat toen Lex Uiting prins is geworden, dat toen we dan door Issedan en Prins Carnaval speelden, eerst even gaan een bas klonk. Omdat Anton Rijpkema, een vriend van Lex Uiting en een voormalig Zuma-bandlid ook, zo van den Appelmoos was, dat de gaan immer bas kon spelen. Dus juist als het de truc is, dat fragment, juist hier is gaan een bas en pas later zetten in. Dus toen wisten we niet wie de prins ging weer. Betekent dat je dat nu wel weet? Douglas! We blos met vaste loven op de bombardel. Antoni! Daar komt ze. Op nog even. Oh, ik wil er wel op, ja. Bovenop de dom. Antoni! Ja, zeker. Onze Einzelganger Ilse van Gossen uit echt Lekker ook dropjes. met aan de Einzelganger optocht in Gijsteren op 31 maart, Hoofdvasten. Kent zich inschrijven via onze website l1.nl. En omdat ze juist een valsje kien houden, moeten ze nu een liedje live met Bart aan de piano spelen. La Papa! Als een valse kines moet ze een liedje zingen. Hè. Dat is echt een straf, ja. Heb je er nog die spijkerbox aan? Fertig! Ja, ik ben klaar. Kom maar. Laat ons genieten. Zing maar met, hè. Laat ons genieten. Laat ons genieten van deze schone dag. Laat ons genieten. Laat ons genieten. Laat ons genieten. Laat ons genieten. Vandaag ben ik klaar. Coupletje. Een minuut. Ik ook. De zon schijnt, het is prachtig weer. Een wolkje aan de lucht. Een strand vol de Madonna's mij. Geen nergens over. Ja, la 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 la. Doe die hoeken maar. La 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 la. Olé! La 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 la. Dan gaan we misschien alles de helft keer. Laat ons genieten. Laat ons genieten. Laat ons genieten. Laat ons genieten van deze schone dag. Laat ons genieten. Laat ons genieten. Laat ons zien. Laat ons genieten. Microfoon uit. Laat ons genieten. Vandaag wordt niet geklaagd. Tweede couplet. Ja. We slenteren door het dorpje en toen zes doe me zo lief. Na al den tijd zijn Verobijn naar hersteken verliefd. Dan Ruben de Casanova, de aandacht is voor dich. Veel lachen en veel wijten. Nou zijn helletje kind, laat ons genieten. Laat ons genieten. Laat ons genieten. Laat ons genieten van deze schone dag. Laat ons genieten. Laat ons
Met spijkerboots. Ja, met spijkerboots. Ja, belangrijk. Ja, dat was La Bamba, beetje schoenkel. Van jullie ook met Frits Pel, doet heerlijk door. Die een café had en nog steeds zal werden een esthetisch. Frits, het u niet op. De komende week zal het dat toch wel, nog wel dekker vuur komen, ja. Ja. Nog eens zo gans het jaren met. Daar is ook functies bij de Wingbulen, bij de Stadsverein doorgehad. En nu zijn de lui vaak, en vroeger was alles beter. Wie is dat met de Vastelof en Den Hele? Wordt hij vroeger leuker of werd het nog immer leuker? Nou, ik denk dat er zijn hoogtepunten en er zijn mindere periodes geweest. Maar ik denk dat vroeger houdt ze natuurlijk in de stad net zo echt zo'n concentratie wie dat nu is. Gebeurde veel in de Schouwburg of in Hoeve de Aar en zo. En nu gebeurt eigenlijk alles op en rond het Pancratiusplein. En ik denk dat dat voor een totaalbeeld van de Vastelovend veel leuker is. Daar is de wirtschaft, daar is de tent. Wanneer het weer een beetje met zit, is er veel volk boete. Dus dat geeft denk ik een heel mooi spektakel. Dus ik sta niet dat het vroeger beter wordt. Is dan het klassieke hoogtepunt de optocht, Frits, of als ik het anders in gedanken? Ja, dat rient het natuurlijk uiteindelijk alle nu. We kunnen natuurlijk alle nu willen en liedjes zingen en de kraan open houden, maar wat er geen optocht is, dan gebeurt er natuurlijk veel weniger in ieder geval. Morgenavond is natuurlijk ook zo ding, want de shoot binnenkomt, ook op het plein. En blauw shoot, hè? Ja, dat is natuurlijk de echte aftrap. Maar ja, de optocht, dat is het summen. Frits Pel doet hele woord dat. Op de bühne inmiddels spik en span. Die houden geen valse kien. Die zingen gewoon voor een paar consumptiebonnen. Hey, op de boot! Als je mag ook net zeggen. Het wordt het vet vanavond. Maar de avond weer de nacht. Zo'n vaste lovende avond. Gaat er maar sneller, dag en dag. Het trommen terug te zwiegen. En de lampen pitje aan. Maar ik wil nog het blijven. Ik wil nog lang niet hier vandaan. Ik heb nog tijd. Maar de klok het beslist. Dat dit voor ons het einde is. Ook al zijn ons glazen leeg, en ook al moet ik nu op weg. Ik wil blijven, ik wil blijven. En ook al wordt die de confetti door de boetendeur geveegd. Ik wil blijven, laat me blijven, hier vanavond hier bij dich. De slaag, de deur vliegt om, het is zo zaad. Nog lang niet slapen, pikken nog het nachtbier. De trommen terug te klinken, en het café gaat vol eraan. Kom jij vast nog het drinken, ik wil nog lang niet hier vandaan. Het is wel tijd, maar dit gebal het beslist. Nog over, dat dit nog niet een einde is. 1, 2, 3, ho! Al zijn ons glazen leeg, en al van word ik nu op weg. Ik wil blijven. Wat wil ik? Ik wil blijven. En ook al lucht die de confetti door de boetendeur geveegd. Ik wil blijven. Laat me blijven. Ik vanavond hier bij dich. En die hand komt er nog in. Links, rechts, links. We staren aan de hemel in de vastelovens morgens aan de op de grond. Wil ik hier zijn? Links, rechts, links, rechts, links. Komen aan de truiten van de zaten Hermenieke hier moeten gaan. We richten wie zijn. En toen komen zeggen, laat ik weer, nog eens. Nog eens. En hoe zachtjes. En dan gaan we. 1, 2, 3. Ook al zijn ons glazen leeg. En ook al moet ik nu op weg. Ik wil blijven. Ik wil blijven.
vanavond, op deze vastelavondavond. Ik wil blijven hier vanavond, geef iedereen. Spik en span wordt dat. Oh. Ik wil blijven hier vanavond, op deze vastelavondavond. Ik wil blijven hier vanavond, Spik en span, hartstikke live hey, op de brandweer Boetegroene boetezittingboot. We zijn nog immer op zoek naar het schönst versteerde vastelovenscafé. En weet ik staan Don Quixote, dan zei ze... Maasbracht, want daar ligt het. Wat voor gisteren waren. Dus even kijken of die een beetje voor elkaar aan voor de vaste kijk. Er staan duizenden en duizenden ballonnen. En de lichtslangen hangen uit. De molens zijn erbij. Het ziet er fantastisch uit. Daar zijn ze verder voor de vaste loven. Morgen in dit programma maken voor de winnaar bekend. Wat zal er een vriendje doen? Dat vind ik echt hartstikke spannend. Is er een vriendje nog even? Geet er dan, hoppa! Een boemelmoment met ons in bootje. Vastelovend vieren op de kanaal. Vandaag in Achie met ons vlootje. Dansen, vieren, zingen, vertellen, zwieren, spring op de B. Hey, B, van Eden op de boekerij. Hoe is de boek? Ja, dat horen we vanochtend in Ach. Vooral een zeer gelukkige kapitein Rob. Want laat maar zien, we gaan vanmorgen heen. Doe hem maar af, doe hem maar af, doe hem maar af. Ik ben een echte chauvinist. Beata gaat met en Ruud gaat met naar Maastricht. Morgenavond gaan we knallen in Maastricht. En ga je een liedje zingen? Misschien mag ja, je een liedje zingen morgen. Jawel, ik wens u wel allemaal een prettige vastenavond toe. Ah, en morgen is er ook nog even bij. Dit was vastenavond gasten voor u. Voor dadelijk lekker slopen. Vaarwel, trusten vast. Hier Ruud met een buurt. Vernaus. Goedendag. Ik ben binnen. Deze dag stond binnen Gaston van de postcode loterij bij mij aan de deur. Goed. Ik kom u de cheque brengen, zit er. Ik roep gelijk naar de vrouw, zij me goed met boterhammen smeren. Ik ga morgen niet meer werken. U speelt mee in de postcode loterij, zit er. Ik zeg, man, ik speel zelfs met in de Duitse lotto. Maar ik heb nog niet zwijn gehad. Hè. Ja, ik heb één keer met kinderen in de wc-burstel gewonnen. Hebben. Na 14 dagen was ik toch alweer wc-papier uitgebroken. Nou, zet er, dan heb ik goed nieuws. Want vanaf vandaag kun jij 365 dagen per jaar op vakantie. Ik zeg, man, ik heb nog geen geld om thuis aan de kooi te blijven. Jij zet er, jij wordt nu de gelukkigste man van heel Limburg. Ik zeg, nou, dan kent u mijn vrouw nog niet. Toen golfde mij deze cheque. Ik zeg, non de Dieu. Nu val ik al nog in één slag boven de balken en de normen. Toen heb ik midden in de nacht bij mijn overbuurman aangebeld. Die duidt met een sloperig gezicht op. Ik zeg, ik heb de postcodekanje gewonnen. Ja, zet er, dat had ze me toch ook mooie vreugel kunnen vertellen. Ik zeg, ja, maar ik wil niet de enigste zijn. Dat wordt er die heel nacht voor wakker liggen. Ik zeg, mijn vrouw die droomt 's nachts al weken dat ze met een miljonair getrouwd wordt. Ja, ze dat ben maar blij die van mij. Die denkt je er vandaag als ze door de stad lopen. Ik denk, toen ging ze naar de bakker, trakteer ze nog één keer op het werk en toen heb ik mijn ontslag gepakt. Ik heb me kapot gelachen en heb ik zanderdaags de baas gebeld. Ik zeg, mogen ik ver nog eens even aan de telefoon?
De werkt hij niet meer, zegt hij. Zanderdags, weer gebeld. Je zegt er, wat ligt ze toch die student te vragen? Ik heb dich nu al een keer of 10 gezegd, de werkt hij niet meer. Ik zeg, ja, maar ik huur dat zo gern.